De brandwacht viert actie voor een betere pensioenregeling. Omdat het werk zwier is, willen ze op tijd ophouden kennen maar werkjen. De onderhandeling zit er vast en daarom wordt geregeld actie viert. In Ljouwert benamen publieksvriendelijk. Wij zijn er net van doel om in eerste instantie dan net tenminste, om net publieksvriendelijke acties te doen. Wat wij willen is de aandacht trekken van de mensen. Nou, dat doen we op deze manier. Hè. We zetten onze heuvelwerkerdeel, we zetten onze hulpverleningsvoertuigdeel. We hebben heuveldrukhoutlijn, we hebben een boerdeel zet, zodat Ben maar wetter op huisjes spuitje kennen. Nou, dat lukt, Ben lukt het. En dus komen de oude mensen, de ouderen direct bij en daar kunnen we dan even mee praten. Maar ik hier rekt het geduld op. Want er niet bad worden huddere publieksonvriendelijke acties net uitsletten. Dat doen ze leven net. Ik hoop het net. Ik hoop het net, want dan krijgen we misschien hetzelfde waar het CNI-lijn. En het CNI-lijn hebben wij een hulp voor de mensen gehad die het lelijk op ons wieren. Dat willen we nou net. Deze actie lukt een soort mensen. Ze lieken het correct een iependai. Ja, dan kan je het een verkaapt iependai nemen, maar er zit wel een serieuze ondertoon in. Verkaapt iependai, waarom? Ja, we zetten alles hier maar weer hebben. We hebben deze eerste lijns voertuigen meegenomen en daar ben we maar aan de gang. Het winkelend publiek in Ljouwert kan de actie wel waarderen. Wat vindt u van deze acties van de brandweer? Ja, goed. Ja, moet gewoon. Staat er sympathiek tegenover? Ja hoor, ja, zeker weten. Dat het omheen met de leeftijd, dat weten we al, ja? Dat hier bij iedereen zo. Maar dan met de oergangsregeling op zijn minst. En ik vind dat men bij deze zwieren beroepen dan nog eens een keer zien met het nou op naar de 60 of zullen we daar toch eens wat anders van regelen.